Minister Kamp kwam van de middag naar Loppersum taal om het besluit mee te delen. Hij kreeg een geen warm welkom. Heb ik voor een goede voorbereiding gezorgd. U bent wel wat gewend als journalisten. Als er een beetje lawaai gemaakt wordt, dan bent u extra oplettend. En ik zal proberen extra duidelijk te spreken. Uit die onderzoeken is gebleken dat de gaswinning hier in Groningen, dat zonder twijfel de oorzaak is van de aardbevingen. Ik heb al gezegd, in het verleden werd daar anders over gedacht of werd daar niet over gesproken. Maar nu op dit moment kan over dat feit geen enkele twijfel meer bestaan. De minister komt met een miljardencompensatie en er zal minder naar gasboeren worden. Ook in Friesland wordt gas woon. Onder andere in iets extra deel onder het water en in 2012 is in omkrieten van Ije en Anjem uiteenzet. Vraag is wat het voor Friesland betekent. De minister is duidelijk. Kijk, we spreken hier over het Groningenveld. En voor het Groningenveld is sprake van een unieke situatie. Alleen al vanwege de omvang van het gasveld, wat lang gezien is als het grootste gasveld van de wereld. Daar doet zich een problematiek voor. Het land is groter, er zijn meer gasvelden, er zijn andere dingen die spelen, maar die worden op hun eigen merites beoordeeld. Hier spreken we over Groningen en de maatregelen waar ik het over gehad heb, die gelden voor dit gebied. Friesland en Greesland die binnen malkot vergelijken ergens wol en ergens net. Hoe dan net? Wij hebben hier volle minder kans op aardbevingen. Er is vriend hier een uitgebreid rapport naar West. Zelfs hebben wij hier wel gaswinning onder de grond. En dat houdt dus in dat het bij een delgonghek is. Dus daar ben we wel vergelijkbaar mee in. En ik denk dat vanwege die negatieve kant ervan, die delgong van de groen, dat wij hier rucht hebben op toch wel aandacht uit Den Haag. En het wordt je onder de groen voen. Dus dat houdt ik in dat wij daar eens even met Den Haag op praten moeten. Dus echt compensatie? Compensatie van de skeermat überhaupt. Dat zit ik in de wet. En wij verwachten er van dat het Rijk de NAM, dat hij daar haar verantwoordelijkheid in neemt.